Het is echt een paar minuten voordat we live gaan. Het is nog een beetje een, ja, hoe zeg ik het zeggen, stressbol. Er zijn wat verbindingsproblemen. Ik zal even zien hoe het nou ligt. Ja, achter mij het draait nog een beetje. Ja, het komt goed, het komt altijd goed. Maar die minuten, de laatste minuten voordat we live gaan is natuurlijk altijd een beetje spannend. Ja, de kop is eraan, we zijn start. Op dit moment is Raccoon bezig met optreden. Achter mij op het scherm, nou ja, ik ken het heel goed zien, maar nou, daar speelt het. Het is al goed gaan. We zijn op tijd begonnen, dus ja, niks los. Ik zal nog wat proberen om boeten. Bij de camerameester misschien nog wat te filmen. Maar ik weet nog net of het gaat lukken. Maar ik zal in ieder geval wel een paar sfeerbeeldjes maken, denk ik. Mijn taak is voor de rest van de jongen op de redactie. Dus ik zit eigenlijk de hele jongen hier in dit hok, zullen we maar noemen. Ik mag nog een filmpje monteren. Nou, er komen verder nog wat foto's binnen, wat verwerkt kan worden. En voor de rest een beetje rustig gewoon. Maar ik wil eens een keer. En genieten van de show. Hoi! Dat filmpje is krak gemonteerd, hij is nog aan het exporteren. Dat wordt het altijd even, dus ik moet even wachten. Dus ik geniet van Danny, hoe heet die man? Danny Panamero of zo? Danny Panadero, ja. Ja, die ja. Hartstikke leuk. Feestmuziek. Ja, Boris Saab is direct. Die had krijgt wat foto's maken. Hoort wat. Het scherm een beetje bij, maar... Ja. Peter is direct nog steeds, die zet ook nog steeds erop. Hoi. Heerlijk Dokkum, heerlijk. Nou ja, Skarel weer wat erop. Ja. En ook hier weer op jacht naar nijmateriaal. Ja. Nou, het is weer even pauze. Hier achter mij zit dus een presentator en een de cameraman. Je bent op de markt geweest, hoe heet het? Gezellig. Ja? Ja. Beetje weird. Ja. Druk, heel druk. Ah, Ja, mooi. maar je van die jonge vakkers. Al je superveel jonge bent. Ja. Dat is ook een beetje de doelgroep daar, hè? Het was een jongere plein en hier is het meer van Die stak helemaal los. Ja. Dat was wel... Nee, heel apart. Ja. Dus ik echt dat je, dus dan misschien langs het podium waar je van die gutte hek, die band die eruit zo op zitten en schreeuwen Davina. Ja. Heel iets gevaarlijk. Echt een fan. Hansjes, ja natuurlijk, zo'n hansjes gaan. Oh ja. Nou, wel een succes in ieder geval. Ik zit hier een beetje te trillen. Ik heb het normaal zetten. Nou, hartstikke leuk. Wij hebben ondertussen nog steeds de stream ervoor. Het is even een pauze. Zo krijgt hier Danny Panadero. Nou, weer een groot succes. We gaan hier al los. Dus, nou, zo wat. Nou, we hebben feest hier, want het blijkt dat de raccoon geen honger heeft. Waar is de... Dus wij hebben Lekker! bitterballen en dan worden snacks en noem het al maar op. Dus ja, daar wordt dankbaar gebruik van maken. Proost! Toppie! Ja, het zit er weer op. De uitzending is klaar. We gaan afsluiten. Het is nu wachten tot het dus live mensen alles weer oprommen en we waarom ben hier in het pand van de Adema. Ik sluit je bij af. We hebben een gezellige jongen gewoon. Ik knal nog even die vlag in elkaar en dan zullen we elkaar morgen weer hopelijk. Er staat namelijk de Cherketjenst op het programma en natuurlijk Atje Singelang. En wat er dan nog gebeuren gaat, nou ik weet het zelf uit de holle ik even net op dit moment. Het is er wel laat, het is 11:01. Het wie juist de 3 uur dat ik thuis wie. Ik wie van de morgen weer om kwartier voor 10. Mijn mannen wordt het nog beteren. Dus ik hoop toch dat ik wat jij naar huis kan als juist Rianne. Maar ja, we knallen morgen echt nog even terug. En dan Jerry en mij wel weer van mij. Doeg.